Mijn zoon Job is inmiddels 38 jaar. Hij heeft met zijn gevoeligheid voor psychoses en alle verschijnselen die bij schizofrenie horen, een zekere rust gevonden. Er is iets veranderd. Er is geen rouw meer om wat er niet meer is, maar met een nieuw perspectief is hij nu bezig om zijn leven weer opnieuw uit te dokteren, zoals hij dat zelf zegt. En hij is daar heel open over. En wie zijn wij dan als familie om hem daar niet in te volgen? En trots te zijn op de power die hij heeft en de schaamte en het stigma voorbij.